Bonjour, deze Tour, deel 1 van de Ronde van Frankrijk, gaat vandaag afgesloten worden met een schitterende etappe. Het is misschien niet zozeer de koninginnenrit uit deze Ronde van Frankrijk, maar het is wel een koninginnenaankomst, zo zou je het kunnen noemen. De etappe gaat namelijk naar de Puy de Dôme. Het bijzondere aan die Puy de Dôme is dat het een vulkaan is in een natuurgebied. En dan mag je dus zomaar niet meer opfietsen. Sinds 2010 is het gebied helemaal dicht en mag je alleen met een speciale trein naar boven. De Tour is er ook niet meer aangekomen sinds 1988, 35 jaar geleden. Dus dat laat wel zien hoe bijzonder de aankomst van vandaag is. En dit... Je mag er niks mee. Dit is vandaag heel belangrijk. Hebben wij er ook een, Kim? Zo'n sticker? Yes, we hebben er ook een. Ah. Zonder deze sticker kom je vandaag de Puy de Dôme niet op. Beplakt en bezakt. Iedere ochtend hebben wij een overleg met de verkeersleiders van de ASO. En dan krijgen we te horen wat we die dag wel en niet mogen, wat de gevaarlijke punten zijn, etc. Nou, en voor de etappe naar de Puy de Dôme was het duidelijk. De laatste 4 kilometer waar de weg heel smal is, of voor de eerste renners uit naar boven, of achter een peloton, maar dan moeten we op 4 kilometer de afleiding nemen. Ja, daar ligt hij dus, de top van de Puy de Dôme. Maar ja, wij hebben hem dus niet gezien en dat heeft dus met de regels van de koers te maken. We hadden op zich naar boven gekund, naar die top van de Puy de Dôme. Maar dan hadden we alle renners voorbij moeten steken. We zaten bij de kopgroep, daar zat geen Nederlander bij. En de eindredacteur van Radio Tour de France wilde graag in overleg met mij toch de motor op een gegeven moment achter het peloton hebben om de rijders te beschrijven die daar af moesten. Dus dat hebben we na goed overleg gedaan. Ja, Kim, hij ligt achter ons. Nee, we zullen de top niet zien. Nee. Dat is toch wel jammer, hè? 35 jaar wachten of zoiets? Ja, misschien wel weer. Ja. Net zo lang als de vorige keer. Ja, het zijn de inhoudelijke keuzes die we helemaal horen bij een programma als Radio Tour de France. We gaan lekker de rustdag in als we tenminste hier wegkomen. Dat zal nog wel even duren, denk ik, Kim. Dat vrees ik ook wel.